Liefste Maxima, ik stuur jou deze brief omdat ik iets moet bekennen. Liefste Maxima, ben een beetje verliefd op die mooie prins. Wat betekent de koning spelen? Nou, dan zijn we dan allemaal spelletjes omdat Willem-Alexander koning wordt. Liefste Maxima, zeg me waar je hem vond, in de bus of in de discotheek. Want ik wou dat ik ooit zo een held vinden kon, Ja, als die natuurlijk, mooie prins van jou. Als die mooie prins van jou. Waar kan ik zo'n leuke jongen vinden, net als jouw prins wil? Ja, lekker. En nou een kleine lepel, hè? Dan moet je dan ook kleine. En dan mag je met een kleine lepel proberen. Ja, goed gedaan. Het is hier gezellig, we hebben lekker weer. Dus we kunnen zaklopen, allerlei spelletjes doen, sokker. Er wordt gesminkt. We hebben een springkasteel, dus ja, eigenlijk voor alle leeftijden is er van alles te doen. We doen elk jaar spelletjes voor de kinderen. Normaal doen we het op het dorpsplein. En daar hebben we een programma van 's ochtends tot 's avonds met een rommelmarkt en ja, spelletjes van 's morgens vroeg tot een uur of 6. Maar goed, dit jaar hebben we dan een aangepast programma en ja, speciaal voor de kinderen organiseren we graag activiteiten. Ik heb er lekker twee. Met die blokken en dat parcours en met die hengels en met 2 ballen en spekhappen en blik gooien. En ja, dat is het een beetje. Maxima vind ik het leukste. Ja, ik ook. Maar Maxima is, ze heeft mooie jurken en mooie dingen. En prins Willem-Alexander, ja, die draagt bijna altijd hetzelfde. Nou, met die pakken. Liefste Maxima, ik stuur jou deze brief omdat ik iets moet bekennen. Liefste Max, beetje verliefd op die mooie prins van jou. Op die mooie prins van jou. Waar kan ik zo'n leuke jongen vinden, net als jouw prins Willem-Alexander. Nieuwe mensen liepen aan.